Ja, ik kan me gewoon niet wachten. Ik zit echt gewoon op hete kolen om dat gewoon live te gaan doen. Zijn er bijvoorbeeld door je opleiding ook dingen ingeslopen die je bijvoorbeeld door andere medestudenten hebt opgedaan die je nu ook op het album hun weg hebben gevonden of zo? Niet zozeer, want een groot deel van het album is wel geschreven voordat ik die opleiding echt actief ging doen. We hadden eerst een half jaar, een half jaar assessments. Dus echt theater. Nee, niet zozeer, maar wel in de uitvoering, nou neemt Tuschinski, daarin wel heel erg. En bijvoorbeeld Kiteman, in die periode heeft dat je zijn weg wel gevonden op het album, ook daar iets uitgehaald? Jawel, dat denk ik wel, want ik denk dat dit album. Kijk, het ding is, en veel mensen vinden het echt zo van kut als ik dat zeg of zo, maar je hebt maar zoveel vrijheid binnen de originele format van die hip-hop performance met tape deck. En je hebt een hele goede energie. Je kunt de laag lekker pakken en het is snel al bombastisch. Maar je kunt je tracks doen, je kunt een beetje mixen, je kunt sneller en langzamer. Maar de complete vrijheid die je hebt als je met de band speelt, is echt dat ik. Voor mij was het echt een soort van nieuwe wereld open, weet je. En ik had al eerder met live bands gespeeld, maar nooit met mijn eigen live band. Dus na een heel jaar een workshop bij Kite gevolgd te hebben, langs allerlei podia, dacht ik nu, oké, nu denk ik wel dat ik genoeg van weet en begrijp om de juiste mensen om me heen te verzamelen en zelf een band te creëren naar mijn smaak en naar mijn inzicht en naar de mogelijkheden die ik live wil gaan laten zien. Want wat heb je wat dacht je, wat was voor jou het uitgangspunt naar wat je gezien hebt, wat er in hele grote vorm kan, zeg maar, wat waren voor jou elementen die je belangrijk vond om in jouw pakket te hebben? Funk. Gewoon dat je denkt dat je een band hebt die zeg maar zo één is met je, die zo in je materiaal zit en die zo dezelfde achtergrond heeft. Nou, ik kom uit de hip-hop, dat is mijn achtergrond. Dat wil niet zeggen dat alles wat ik maak hip-hop is, jawel, voor publicitair gezien, maar er zijn absoluut tracks die muzikaal gezien niet per se hip-hop hoeven te zijn. Zoals we gingen repeteren, toen werd het me steeds duidelijker van ja, dit is precies wat ik nodig heb, precies wat ik zoek. Zeg maar, het heeft een onderkant, weet je wel, het heeft wel groove, het heeft energie, hele goede muzikanten. En de background vocals hebben de latere bijgezet of bijgevraagd. En het totaalplaatje is nu zeg maar gewoon dat je denkt. Het staat echt, en dat stond al na 2 of 3 keer spelen, zeg maar. Laat staan, we gaan toeren aan het eind van het jaar, tussen september en december. Ja, ik kan me gewoon niet wachten. Ik zit echt gewoon op hete kolen om dat gewoon live te gaan doen. En gewoon dat hele effect, effect van die band verder te ontwikkelen en kijken waar je dan uitkomt. Want ze hebben nu, neem ik aan, ze hebben ingespeeld wat jij op voorhand hebt verzonnen misschien, of de tracks. Hoe zijn ze tot stand gekomen in de meeste gevallen? Ik neem aan, je werkt vanuit misschien met een beat of heb je al met een live band meteen al. Nee, de tracks op het album zijn niet met live band gespeeld. Of niet door een live band gespeeld. Ze zijn wel allemaal geprogrammed. Wel met zeg maar live sounds. En we zijn begonnen gewoon door, nou, dit is de plaat. Hoe gaan we hem live interpreteren? En er zijn bepaalde stukjes die, omdat ze uit samples voortkomen, eigenlijk zo ingewikkeld zijn om te spelen. Dat we ze wel moesten aanpassen. En anderen hebben aangepast omdat het lekkerder voelde live. Zoals de meeste tracks zijn iets sneller live dan op het album. Sommige spelen met een iets andere groove. Bijvoorbeeld Prophecy heeft een compleet andere groove dan dat hij op de plaat heeft. Maar het klopt, zeg maar. En ik zat laatst de live-opname van Tuschinski te luisteren. En ik ga die uitbrengen, zeg maar, als EP'tje gewoon online. En die feel klopt gewoon, weet je. Dat is gewoon, het is echt een compleet andere plaat als je ze naast elkaar legt. Maar het klopt gewoon, dat is heel belangrijk.